Waarom is een meter een meter? Vanuit Café Lokaal in Antwerpen. Dit is de Universiteit van Vlaanderen. Dit is een meter. Maar waarom is dit geen meter? Of is dit geen meter? We kunnen hiervoor teruggrijpen naar onze huidige wetenschappelijke definitie, die trouwens heel recent in 2019 nog is aangepast. En die zegt dat de afstand die het licht aflegt in vacuüm in 1 gedeeld door 299.792.458 seconden. Maar hebben we daar zoveel aan? Ik denk het niet. Waarom is het niet 1 gedeeld door 300 miljoen? Dat is voor mij een pak makkelijker geweest. Wel, daarvoor moeten we teruggrijpen naar het einde van de 18e eeuw, de Franse Revolutie in Parijs. Op dat ogenblik waren er wereldwijd zo'n 250.000 maten en gewichten in omloop. En in Frankrijk zelf waren dat al verschillende honderden. Zo had men bijvoorbeeld in Parijs wat men noemde de Parijse toise. En dat was ongeveer de lengte van een lange man die zijn armen uitstrekt van vingertop tot vingertop. Het probleem was, dat was de Parijse toise. Maar in Orléans had men een andere toise, een beetje langer of korter. In Marseille nog een andere. En dat was dus redelijk vervelend om met elkaar te vergelijken. Voor de handelaars was dat redelijk goed. Die kochten in aan een lange toise en die verkochten aan een korte toise. Ja? Maar ja, we weten dat nu nog. We zeggen nu nog, die werkt met twee maten en twee gewichten. En dan vinden we dat toch niet erg eerlijk. Ja? Op dat ogenblik, zelfs het officiële apparaat, de ambtenaren die bijvoorbeeld het kadastraal inkomen moesten berekenen, hadden last van die verschillende maten. De militairen die hun leger moesten laten stappen van stad 1 naar stad 2, moesten van de ene maat in de andere stappen. Dat was ook niet erg handig. Dus iedereen was wel overtuigd dat men eigenlijk naar één centrale maat moest. Daarbij kwam nog het tijdsgewricht bij, namelijk de Franse Revolutie. Credo. Égalité, fraternité, liberté. En vooral die égalité, die zegde eigenlijk iedereen gelijk voor de wet, dus iedereen ook dezelfde maat, van koning tot voetvolk. Dus het was het goed moment en men ging op zoek naar manieren om een eenheid te definiëren. En men koos voor de meter, want als men de meter heeft, dan heeft men ook het volume, de inhoud en dus de liter. En heeft men ook de massa of het gewicht. Dus men begon daarvoor bij de meter. En uiteraard kijkt men naar de wetenschap om daar een voorstel voor te doen. En het eerste idee waar wetenschappers mee afkwamen, was het idee van de secondeslinger. En u ziet die hier hangen. Dit is een lengte van een meter. Als ik die loslaat en stop na een halve periode, dan heeft dat 1 seconde geduurd. Een halve periode, 1 seconde. Een halve periode, 1 seconde. Dat was een goed idee. U ziet de formule hier staan. De tijd is duidelijk evenredig met de wortel van de lengte. Maar daar zit nog een derde parameter, de zwaarteversnelling g, in. Als men die metingen deed en die eikingen probeerde uit te oefenen over heel de wereld, dan vond men dat g, blijkbaar de zwaarteverschilling, niet hetzelfde is over heel de aarde. Dat is toen een vondst op basis van deze poging voor de meter. Dus men moest daarvan afstappen. En dan zegde men, ja, bon, laten we gewoon naar de aarde kijken. Alle mensen wonen op de aarde, dus iedereen zal akkoord zijn als we de aarde nemen als referentie. Men wist ondertussen opnieuw dat de aarde rond was sinds Columbus. Sinds Newton wist men door de rotatie dat de aarde een klein beetje afgeplat was. En men kende ook redelijk goed de maat van de aarde door de kromming te meten, naar de sterren te kijken en zo. Men had een goed idee van de afmetingen van de aarde. Zodanig dat men kon zeggen, stel dat we een kwart meridiaan nemen. We nemen een kwart meridiaan en we delen die door 10 miljoen. Dan komen we op iets dat ongeveer zo groot is. En dat is dus een maat die we als mensenmaat kunnen gebruiken. Nu, de volgende vraag was, waar gaan we dat meten? Een beetje politiek getouwtrek, maar uiteindelijk kwam men in Frankrijk uit om verschillende redenen. Ten eerste, als we naar Frankrijk kijken en we kijken van boven naar beneden, dan hebben we een mooie rechte lijn tussen Duinkerken en zelfs helemaal tot in Barcelona. Dat bleek een kwart van, of een tiende te zijn van de totale kwart meridiaan. Frankrijk was ook een beschaafd land en men had ondertussen al verschillende keren Frankrijk opgemeten, want de koningen wilden natuurlijk weten hoe groot hun land was. En men had dus al een goed idee van de manier waarop men moest werken. Tussen haakjes, als we een kwart nemen van die meridiaan en we zeggen we willen daar
een 10 miljoenste van nemen om onze meter te definiëren, dan impliceert dat ons antwoord van vandaag, hoe groot is de omtrek van de aarde? 40.000 kilometer. Dat komt van die definitie. Ja. Goed, men zat dus in Frankrijk, men wilde dat in Frankrijk gaan doen en de Académie des Sciences in Parijs die stuurde 2 astronomen, het waren toen de astronomen die zich met dat soort taken bezighielden, 1 naar Duinkerke, Jean-Baptiste Delambre naar Duinkerke en Pierre Méchain naar het zuiden, naar Barcelona. En zij moesten al metend een weg naar elkaar toevinden om elkaar te treffen ergens onder Parijs en op die manier dan het hele verhaal gemeten te hebben. Nu, hoe ging men dat in de praktijk doen? Wel, eigenlijk heel eenvoudig, met technieken die men al kende van in de oudheid. Een eerste techniek is die van de hoeken en de zijden van een driehoek. Men ging driehoeksmeetkunde gebruiken. Als we 2 hoeken meten, en we weten dat allemaal van de schoolbanken, 2 hoeken van die driehoek en we kennen 1 de lengte van 1 zijde, kunnen we al de rest berekenen. Dus als we dat met 1 driehoek doen en we leggen daar dan een andere driehoek tegen en we leggen dan weer die driehoek daar tegen en we gaan zo voort, kunnen we onze hele lijn aflopen allemaal met gemeten driehoeken op het oppervlak van de aarde. Uiteraard waren die driehoeken een pakje groter dan deze hier. Die hadden ongeveer zijdes van enkele kilometers. Ja. Een techniek die men goed kende. 1 belangrijk puntje. Er moest natuurlijk ergens 1 lijn gemeten worden die men echt op de grond moest gaan meten. Hoe groot is die? Dus dat was een tweede deel van het werk. En een derde deel, omdat we natuurlijk niet alleen moeten weten hoe ver is Duinkerke van Barcelona, we moeten ook weten welk stuk van de meridiaan, van dat kwartmeridiaan, is die afstand. Dus men moest ook de plaats, de breedteligging van Duinkerke en de breedteligging van Barcelona kennen. Oké, de academie dacht dat zal redelijk vlot gaan, want we kennen die technieken, daar is niks nieuw aan. We sturen onze mensen uit in de lente van 1792 en in de herfst zullen die wel terug zijn na 7 maanden. Het ging echter niet zo vlot. Ja, het was natuurlijk ook Franse revolutie, contra-revolutie, dat ging zo'n beetje weg en weer. En bijvoorbeeld, u kunt het een beetje voorstellen, onze astronomen, redelijk aristocratische figuren met een mooie koets, volgeladen met blinkende toestellen, kijkers, spiegels en dergelijke meer. En die komen in het platteland in Frankrijk en die komen daar een burgerwacht, een plaatselijke militie of een of andere burgemeester die niet goed had opgelet wat er allemaal in Parijs gebeurt. Met als gevolg dat bijvoorbeeld een aantal keer die mensen wel als spionnen werden aanzien van het Pruisische leger dat in het oosten klaar stond om Frankrijk binnen te vallen om de troon terug in ere te herstellen. Ze zijn net niet onder de guillotine beland, maar ze zijn wel een paar keer in de cel gegooid. Ja? Ze moesten een paar keer extra centen betalen aan de omgeving. Er moest zelf op een bepaald moment... Delambre heeft een hele middag lezingen gegeven om het publiek op de Grote Markt uit te leggen waar ze mee bezig waren, om maar voor te mogen gaan door dat dorp. Dus dat ging allemaal niet van een leien dakje. Ook praktisch waren er een aantal problemen. Wat gebruikte men als hoekpunten van die driehoeken? Uiteraard punten die in het landschap duidelijk zichtbaar zijn. Wat zijn dat? Kerktorens, kasteeltorens, een individuele boom, een bergtop. Die waren er wel. Maar de laatste metingen waren 50 jaar vroeger gebeurd. Dus ja, ondertussen, zeker met een Franse revolutie, daartussen een aantal van die kerktorens weg, een aantal van die kastelen, niet meer daar. Ja, een boom kan al eens omvallen. De andere bomen waren wat gegroeid, zodanig dat je de toren niet meer zag. Dus er moesten heel wat nieuwe eikpunten bepaald worden. In Parijs hadden ze het omgekeerde probleem. Daar had men in de afgelopen 50 jaar een hoop torens bijgezet. Dus men wist eigenlijk niet goed, ja, waar zijn we nu eigenlijk naar aan het kijken. Dus dat ging allemaal minder vlot dan verhoopt. En dan hebben we het nog niet gehad over die ene lengte die men moest meten. Men is 1 hele lange baan gaan opmeten op de grond en niet met een klassiek systeem dat redelijk snel vooruit ging. Nee, men moest dat toch zeer nauwkeurig doen, want uiteindelijk zijn wij hier de maat voor de meter, voor de hele mensheid, voor de hele toekomst aan het bepalen. Dus men ging in het noorden van Melun, was er een mooie baan recht naar Parijs, kilometers lang, en men heeft 10 kilometer lang gewerkt met staven zoals deze, alleen dubbel zo lang, staven van 2 toises, en zo had men er 4 laten maken. Men wist niet beter van die gewoon achter elkaar te leggen, alle 4 achter elkaar, ongeveer 15 meter, en dan de eerste te pakken, dan leggen ze die achter de 4e. En de tweede te pakken, dan leggen ze die achter de 5e. En zo zijn ze helemaal afgestapt, die 10 kilometer in het noorden van Melun. Dat heeft een maand geduurd. En ondertussen is overvallen door wilde honden en zo, en lagen die meters allemaal door elkaar. Enfin, konden ze terug opnieuw beginnen voor een stukje.
In ieder geval, als je vandaag in Frankrijk bent, je kan die weg nog afrijden. Dat is gewoon de National 6, waar vandaag die richting Melun rijdt. Dus dat is leuk als je daar iets passeert, denk daar aan. Maar dat was eigenlijk nog niet het grootste probleem. Het grootste probleem had Méchain. Méchain ging naar Barcelona, mat al een aantal driehoeken op, en dat was een man, de ultieme wetenschapper van in die tijd. En dat betekende, ik ben de beste meter van allemaal. Ik kan het beste experiment doen, ik kan het nauwkeurigste meten. De getallen die ik aflever, daar vertrouwt men blindelings op. In Barcelona aangekomen, moest hij daar niet alleen zijn driehoeken meten, maar dus ook de breedteligging van Barcelona bepalen. Men deed dat aan de hand van de sterren, de hoogte van de sterren en dergelijke. En hij ging wat meer sterren meten dan eigenlijk nodig was. Dat werd allemaal uitgemiddeld. En wat bleek? De meeste metingen, ja, die lagen zo ongeveer een onzekerheid van een toise groot. Dat was niet echt een probleem. Daar kon men mee leven. Maar er was een andere groep metingen en die lag wel 60 toises weg van de eerste groep, dus 100, 120 meter verder. Dat was wel een groot probleem. Natuurlijk, procenten voor de hele afstand van 1000 kilometer tussen Duinkerken en Barcelona is dat geen ramp. Maar ja, in zijn ogen kon hij daar niet mee leven. Hij is terug driehoeken beginnen meten, hij is terug naar Barcelona gegaan. Ondertussen had Spanje-Frankrijk de oorlog verklaard, want die wilde die revolutie niet binnenkrijgen. Dus Méchain zat een beetje gevangen in Barcelona. Of om een lang verhaal kort te maken, pas na 7 jaar is de Lambre, die uiteindelijk was afgedaald naar Barcelona, was origineel niet de bedoeling, maar is Méchain letterlijk gaan halen en heeft gezegd van, ja jong, nu moet je toch effectief wel naar Parijs komen, want daar zit er een groep internationale wetenschappers op om te wachten om die meting te doen en zeggen van, dat is onze meter. Enfin, hij is uiteindelijk meegekomen, is uiteindelijk naar Parijs gegaan. Hij kreeg een aantal beloftes, hij is meegegaan naar Parijs. En men heeft dus de meter gedefinieerd zoals die nu nog daar ligt, de staaf, de platina-iridiumstaaf, die dus in Parijs gebruikt werd. Oké, men had dan een meter, maar natuurlijk om dat te kunnen gebruiken moest men ook daar een meetstelsel van maken en moest men ook zeggen hoe gaan we langere meters bepalen, hoe gaan we kleinere afstanden bepalen. Uiteindelijk is men op het tiendelig stelsel gevallen dat we vandaag gebruiken, maar men had ook het tweedelig stelsel kunnen gebruiken. Handelaars gingen graag door twee delen. Of het twaalfdelig stelsel, zoals het uurwerk, dat was ook een alternatief. Of men is uiteindelijk op het tiendelig stelsel geëindigd, dat weten we. En in het einde van de 18e eeuw, Napoleon was toen ten tonele verschenen en die heeft het ingevoerd in het hele Franse Rijk. Maar dat ging toch niet vanzelf. We moeten dat een beetje bedenken. Men werkte met honderden verschillende maten. Dat is een invoering waar dat de invoering van de euro klein bier tegen was. Dus men probeerde wel, maar dat lukte niet. Het volk zegde nee, ze waren wel zelf de vragende partij geweest, maar ze wilden niet mee uiteindelijk. En in het begin van de 19e eeuw heeft diezelfde Napoleon moeten zeggen, ja jongens, we schaffen het af. Ja, we stoppen daarmee, we gaan terug naar een aantal van de oude maten. Maar ondertussen was dat toch wel wat gediffundeerd in het Franse Rijk. En in 1820, toen de Nederlanden afscheurden uit dat Franse Rijk, hebben ze daar gezegd, ja, maar wij gaan wel dat metriekstelsel behouden. Een beetje een neus zetten tegen Frankrijk. Hey, jullie niet, maar wij wel. Maar wat betekent dat? Dat wij hier leven, in die regio, in heel de wereld, waar het metriekstelsel voor het langste in werking is. Volgend jaar 200 jaar oud, dat stelsel. Ja. Ondertussen is dat natuurlijk uitgebreid officieel in de meeste landen van de wereld terechtgekomen. Er zijn er nog een paar kleine, Myanmar, Liberia, de Verenigde Staten van Amerika, die niet meer meedoen. Daar werken ze nog met miles en inches en zo van die dingen. Ja, je kunt daarmee lachen, maar dat is minder onschuldig dan het lijkt. In de jaren 80 is er in Canada bijna een boeing verongelukt, omdat men dacht in gallons te tanken, maar eigenlijk in liters was aan het tanken. Een gallon is ongeveer 1,5 liter. Problemen. Ja. Ook de Mars-orbiter die in 1999 is gestuurd naar Mars om daar opname te maken, is gecrashed omdat het ene programma in inch werkte en het andere programma in centimeter. Ja. Dure grap. Goed, ik denk dat dat u een beetje een idee moet geven van de achtergrond en de historiek van de meter. Ondertussen, zoals in het begin gezegd, werken we niet meer met die staaf die daar ligt in Parijs, maar hebben we een iets gevorderdere variant op die definitie, maar is nog altijd gebaseerd op die ene meter van toen. Werkt dus nu in functie van de snelheid meter per seconde van het licht. Met dat probleem natuurlijk, ja, waarom is een seconde een seconde? Dat is voor volgende keer.